Dala Josia, Jason Ramos, Dala Josia, Jason Ramos, Dala Josia, Jason Ramos, Dala Josia, Jason Ramos, Dala Josia, Jason Ramos. Is this M1? Dala Josia, Jason Ramos, Dala Josia, Jason Ramos. Why? Dala Josia, Jason Ramos, Dala Josia, Jason Ramos. Why? Isa na nooit de beats, no trash die kaigin. Nooit voor je feelings gekom. Why? Nooit denk je hard aan de komlijn. Nooit denk kaas aan de bomlijn. Niggas they chop like a bomb like. Fuck on big and I treat like nigga. Why is it just? Most when the king is moving. When fuck when the ice up again, they clap the waist like. A nigga me moon, someone in trip like. Spun in the gate of flesh, dat takes a teen. Een woon, ik raak op bricks, ik rijk op sneakers. Want je broek, je kom met tikkies. Ik denk, kat ik niet doen, dan kan ik win. Het ijs, dat klak ik bin. Jij moet niet check wat de nice, no vangers, maar fuck om op pose aan why. Die broers zijn hard worden in de staat en dan ghetto vol ijs. Tussen ik maak me niet meer door why. Die change mijn woorden met bronnen why. Zeg me wat zeg je met droom, met klinken met broer. Die change initiaal, ik ga nog aan. Kras je bies, je draait aan mijn broers. En ik kan als mijn broers en why. Want hoe klinkt die voor je te moe, ik ga voor je te jullie die break why. I think klaar die nieuw, want je niet initiaal why. Dus je niet zo aan op huis, want hoe change ik die mouw, die change ik die memo. Kijk in de jazz en ook klaar ik die demo. Alle te vragen of waar, nou krijg je stikken, die stikken die doelen. Dan moet ik checken en stikken die play. Moet ik uit, ik ben ze break. Dan moet ik checken, ik ben ze rach. Moet checken, ijs, die ik ze graag ik why. Spun ik hier in mijn bommen, ik draai de door in de jam why. Wanneer ik met boon, ik kijk, why. Koeken ik doog en ik kijk why. Hoe kan hoor je met een bieden, ik doog like. Ina zo doog, wat ik zie is messiaal why. Ina zo doog, wat ik wijs, mijn broers messiaal. Ey, me kan niet gaan met broer, met een Josie, ja, zij zeggen moes why. Nou stel ik nou net trash, met een beetje met broer, met een fok, met een beetje naar why. Kan je kijken mijn eigen naar why. Hoe ik een trap in die game, je gaat naar broers, en wat met pat samen, kijk je met broer, met een aim. Ik zijn moes en dan spudden met dagen, duwen en wijs met broer, dan ben ik ze lach. Ben ik ze graag, ja, ben ik ze niet. Als je gaat praten met jij tegen dingen, ik was klaar te poeder, het heavy wine. Hoe ik nu stappen is 18 bricks, ik weet als bronze wine. Steek in die blik en hij steek in die trein, ik weet in een nice heavy wine. Hoe ik nu move naar aan, word in het door, dat zijn zich wine. Klak ik me passelijk, aim ik wine. Rook het gaat chase, rook het gaat aim.